Maar eigenlijk Groenewoud, hoe speciaal is het om weer in het eigen dorp te rijden? Dat is de mooiste wedstrijd van het jaar, denk ik. Het is altijd wel speciaal om met voor het publiek te rijden. Dus dat is, is altijd een heel leuke wedstrijd om nu te zien. En best een beetje fit? Nou, net helemaal. Ik ben een weekend in Limburg geweest en daar ben ik net helemaal fit bij waarom kom. Maar wel fit genoeg om weer te starten, dus nou, dat gelukkig wel. Ik denk dat wij hiermee bewijzen dat je zoiets best organiseren kan. Wij hebben een hele bestuur, een hele grote groep vrijwilligers en sponsors om ons heen. En met elkaar rent het als een trein. Terwijl je op heel veel oren plakken zeggen dat moeilijk is. Vrijwilligers is moeilijk, sponsoring is moeilijk, gemeenten dan moeilijk. Nou, bij ons geldt dat al hier net. We hebben familie het skilering. Jong hebben nog het hulpfietsen. Nou, we zoeken er nog wel vol meer. Nou krijgt hebben we een clinic home met 60 baan. Maar Bob de Jong erbij. Nou, we zoeken nog wel vol meer kennen. Ja, vroeger wel, maar ja, dat was